Schön! Restaurants, reverse! Let us pray. Loving God, as we gather here today, our hearts are full of memories of family members, friends, and comrades who served under arms in the great wars of the century. Ik besluit het als een hospitaal, maar ook een monument voor wat gebeurde in die oorlog en die mensen wat in die oorlog gesterft heeft. What does this day mean to you? What is Als je ouder wordt, word je meer en meer sentimenteel. En zo, vooral de twee van mijn makkers samengebracht. Ons alle drie in diezelfde slag. De slag van Montecello in Italië, in het einde van de oorlog. Die derde man die was niet gekomen toen. En de vierde man, het eind was diep gewond daar. Zo, voor mij is die dag, zit ik even niet in het hospitaal. Ik dacht naar die uitdaging.